Goedenavond, het is de meest invloedrijke Limburgse van dit moment. En nu heeft Marion Koopmans uit Stijl de afgelopen maanden ongetwijfeld wel gezien. Lid van het Outbreak Management Team, sinds 2014 adviseur van de Wereldgezondheidsorganisatie en sinds maart ook adviseur infectieziekten van de Europese Commissie van Ursula von der Leyen. In 2018 gaf ze een interessant college en toen waarschuwde ze al voor een pandemie als deze. Wij zijn met z'n allen één groot dorp geworden. Dus problemen die zich voordoen aan het ene eind van de wereld, die kunnen morgen via Schiphol ook gewoon hier in onze samenleving gaan spelen. Ja, en zo dadelijk praten we met Marion Koopmans over de laatste stand van zaken in de bestrijding van het coronavirus. En we vragen haar onder meer wat er nu wel en niet mogelijk is aan grote evenementen het komend jaar. En dan luistert Rob Knubbe van Milestone heel aandachtig, de man achter bijvoorbeeld het Prevenement of heel veel carnavalsevenementen. Samen met Tom Doesborg kijken we naar wat er wel kan in deze aflevering van Avondgasten Corona in Limburg. En welkom op een dag dat het aantal mensen met corona op de IC in de minderheid is in vergelijking met de andere ziektes. En zo gaat het dus vooralsnog heel voorspoedig. We praten over de toekomst, over wat het komende jaar ons brengen gaat. Is er kans op een tweede golf en wanneer is die dan het meest waarschijnlijk? En als we zo'n golf nog steeds willen dempen, wat kan er dan wel en wat kan er per se niet? Want we hebben hier een organisator aan tafel die flinke klap heeft gekregen de laatste weken. Rob Knubbe van Milestone Events, wat heeft u door uw vingers zien glippen de laatste weken? Nou ja, goed. Zoals iedereen in de evenementenbranche zien we eigenlijk enerzijds alle boekingen met artiesten, waar ik bij nummer 1 werkzaam voor ben, even voor de goede orde. Daar zie je gewoon dat het nul is. Ik bedoel, er is niks meer. We zijn als eerste gewoon gestopt. En zoals het nu uitziet, zijn we ook de laatste die weer van start gaan. Ja, wat betreft evenementen is het gewoon zo dat het, er staat nog niet eens een stipje voor ons op de horizon van daar kun je naartoe werken of daar kun je op richten. En dat maakt het heel lastig en dat voelt een beetje, je bent machteloos. En je ziet inderdaad iets wat je opbouwt in jaren, zie je in een paar maanden inderdaad als zand door de vingers glippen. En je hebt er geen grip op. Ja, we gaan het eens vragen aan de grote expert, aan Marion Koopmans. Studeerde in Venlo lange tijd, daarna vertrok ze naar het westen, studeerde diergeneeskunde en heel lang, van 2001 tot 2014, was ze de grote dame achter het infectielab van de Erasmus Universiteit. Sindsdien is ze onder meer toegetreden tot het Outbreak Management Team, dit jaar van Mark Rutte, RIVM zat ze erbij. Van harte welkom, fijn dat u er bent. Marion Koopmans, oorspronkelijk uit Stijl. U kent nog heel goed het Limburgs Blad, maar we doen het gewoon netjes in het Nederlands. We hoorden net van Rob Knubbe veel evenementen afgelast. Als die evenementen voorlopig niet doorgaan, is er dan toch nog kans op een tweede golf? Ja, die is er helaas wel. We hebben nu gezien dat dit virus zodanig verspreidt dat we het inmiddels wereldwijd zien. En dat betekent ook dat er nu heel voorzichtig stappen gezet worden. Omdat als we te snel gaan, wij denken dat we dat terug gaan zien in de vorm van een tweede golf. Dat virus blijft circuleren. En we hebben gemerkt wat er gebeurt met de intensive care, met de zorg, met de ouderenzorg, als dat te hard gaat. Dus we zullen daar een soort mee moeten leren omgaan. En dat is zeker voor de evenementenbranche, snap ik, is echt een hele lastige vooruitzicht voorlopig. Ja, moeilijk dilemma. Je merkt het ook aan de mensen op dit moment, zeker als het zonnetje een beetje begint te schijnen. Ik las een verhaal in Parool waarin u zei van zonlicht en in ieder geval warmte, die lijken wel invloed te hebben op het virus. Ja, dat klopt. Er is inmiddels 1 studie die dat bekeken heeft. Dat is niet een hele keiharde conclusie. Maar we verwachten dat het in de zomer ietsje minder wordt. Ook omdat de verspreiding is via druppeltjes. Druppeltjes als het droog is en je bent veel buiten. Die kans op verspreiding is kleiner. En dat is ook omdat we dat zien bij de andere winter- of koudheidsvirussen. In de groep waar dit virus waarschijnlijk terecht gaat komen.
Dus het zou mij niet verbazen als we inderdaad nu de komende maanden eigenlijk wat minder zien, maar dan in het najaar wel weer een toename gaan krijgen, net als met de echte verkoudheidsvirussen. Ja, dan krijgen we waarschijnlijk een scenario dat het in de zomer afneemt, zoals u zegt. Dat ook de maatregelen en de beperkingen steeds minder worden. En dat het dadelijk, als het dan inderdaad oktober of november wordt, dat het steeds moeilijker wordt om uiteindelijk die flinke lockdown opnieuw in te voeren als die cijfers weer zouden stijgen. Of is dat een irreëel scenario? Nou, niet helemaal. Maar wat we nu zien is ook dat de overheid ook zegt, we doen het stap voor stap. En dat heeft hiermee te maken. Dus het heeft ermee te maken dat we eigenlijk allemaal moeten gaan wennen aan hoe ziet nou die 1,5 meter samenleving eruit. Want hoe doen we dit nu op lange termijn zodanig dat het niet uit de klauwen loopt. Dat we niet een hele grote tweede golf krijgen. Wat daarbij ook wordt ingericht met de GGD's, met de huisartsen, zijn manieren om veel meer dan nu gebeurt ook te gaan testen. Zodat we heel snel kunnen zien als er toch weer meer circulatie van het virus komt. Omdat je weet, zodat je weet van nou, nu moeten we toch weer wat serieuzere maatregelen gaan nemen. En dat spel zou je haast zeggen, dat zal de komende maanden moeten gebeuren. En het is zeker lastig om daar ook op lange termijn de aandacht bij te houden. Maar dat zullen we toch moeten gaan proberen met z'n allen. Ja, nu is het in Limburg zo natuurlijk dat het aantal besmettingen afgelopen week Brabant voorbij is gegaan. In ieder geval voor wat betreft het aantal relatieve ziekenhuisopnames. Als er veel meer besmettingen zijn in Limburg, betekent dat de provincie er ook veel gunstiger is misschien niet helemaal het juiste woord in dit geval, maar wel beter voor staat als het op die tweede golf aankomt, omdat mensen nu eenmaal ziek zijn geweest en misschien antistof hebben opgebouwd? Nou, we zien dat mensen die infectie hebben gehad, zeker als ze stevig ziek zijn geweest, dan hebben ze die antistoffen. Maar dat zijn er toch helaas nog niet zo heel veel. Het is wel echt een flinke golf geweest en zeker Limburg en Oost-Brabant zijn natuurlijk zwaar getroffen. Maar de schattingen tot nu toe zijn dat toch maar ongeveer 9-10% van de mensen is geweest. Dus echt het overgrote merendeel nog niet. En dus ook daarvoor geldt, het is nog niet zoveel verspreid dat je kunt zeggen, wij hebben hier eigenlijk in de hele bevolking al een vorm van immuniteit opgebouwd. Dat is niet aan de hand. Nee, we zijn nu eigenlijk een 2 maanden na de eerste maatregelen. Als we nu terugkijken naar die cijfers in Limburg, hoe verklaart u dan dat deze provincie vooralsnog als zwaarst is getroffen? Nou, het is voor een deel pech. Het is de combinatie van wat wij denken is de wintersport en de carnaval. Dus die wintersport die hebben we natuurlijk in Noord-Nederland ook gezien. Maar daar was het vroeger. En de wintersport in het zuiden die viel echt samen met de periode dat in Noord-Italië de boel echt losging. Heel sterk ging verspreiden. Nou, dat is dus ook in de wintersportgebieden terechtgekomen. Dus in die periode hebben we heel veel introductie van het virus gezien via reizigers. En daar dan nog overheen de carnaval. Wat natuurlijk, als je een goede carnavalsfeest, dat zijn natuurlijk momenten waarbij zo'n virus makkelijk kan verspreiden als mensen wat klachten hebben. En dat heeft deze regio een beetje de das omgedaan. We zien ook een heel groot verschil in Nederland tussen het noorden en ook het zuidwesten en het Brabant en Limburg. Ja, want het noorden heeft inderdaad niet de pech dat bijvoorbeeld het drakengericht, Tom, doe ik dat goed? Nee, inderdaad het ketelgericht nog niet is afgelast. Dat is een mooie traditie. Inderdaad, mooie traditie in stijl. Kent u ook van de carnaval, 1 keer in de 4 jaar. Die gaat dit jaar niet door. Is dat een reële inschatting, denkt u, qua evenement? Nou ja, dit jaar is die sowieso geweest. Hè? De vraag is hoe het nou volgend jaar gaat. Ik hoorde dat in de vooraankondiging dat jullie het daarover hadden. Ja, dat gaat dus heel erg afhangen van wat we gaan zien deze winter. Als die tweede golf er komt en dat valt dan net ongeveer in die periode, dan ben ik bang dat het lastig wordt. En voor alle evenementen zal gelden dat we op zoek moeten naar
hoe werkt dat in die 1,5 meter maatschappij? Hoe werkt het prevenement, hoorde ik net noemen. Hoe werkt dat? Kan dat überhaupt? Kun je met looproutes werken? Kun je met toch wat grotere afstanden werken? We moeten dat eigenlijk overal gaan uitvinden hoe we dat gaan doen. Ja, nu begint de carnaval natuurlijk vroeg in Limburg. We hadden bijvoorbeeld de 11e van de 11e in Maastricht. Dat is een gigantisch groot evenement. Dat gaat nu naar een andere gemeente, waarschijnlijk in Midden-Limburg. Dit zijn nog wat beelden van Angelina. En dan zien we hoe groot het is. Dus toen hebben we alweer de ganse nacht gezongen. En weer al de ganse veer en goed gesprongen. Weer morgen met z'n tweeën in een stapelbed. Jodelie, jodela, jodelee. Ja, stapelbed is ook al geen 1,5 meter, concludeerden we hier aan tafel. Maar duidelijk wel hoe druk het is bij die 11e van de 11e. Duizenden mensen bij elkaar. Hugo de Jonge heeft gezegd, de vicepremier, niet oprekenen na 1 september tot er een vaccin is. Geen grote evenementen. Dit zou er dan ook onder vallen, zo'n 11e van de 11e? Ja, ik ben bang van wel. Dat is natuurlijk echt wel een groot evenement. En zeker ook de 1,5 meter werkt daar niet. Dus tenzij dat echt heel anders gedaan wordt. Maar dan is de schwung er misschien ook wel een beetje vanaf. Ja, nu is er ook, lijkt er in ieder geval wat verschil te zijn tussen de besmettingen binnen en buiten. Is dat nog relevant voor eventueel het oppakken van evenementen, manifestaties? Ja, dus het gaat in alle opzichten over dus toch nadenken hoe werkt die besmettelijkheid. Kijk, hoe minder mensen het bij zich dragen, hoe minder natuurlijk ook de kans. Dat proberen we steeds beter in de gaten te houden door steeds meer te gaan testen. Dus de GGD gaat ook teststraten inrichten, of dat hebben ze al gedaan. Er worden de laboratoria die zorgen dat er veel meer getest kan gaan worden. Dus we gaan ook anders, vaker dan nu gebeurt, als je naar de huisarts gaat en je hebt een soort gevoel van een griepje, getest worden. Dus daarmee aan de ene kant zorgen we dat we goed de vinger aan de pols hebben van waar zit dit virus, hoe circuleert dat. Mensen die positief zijn, die moeten in quarantaine de komende maanden. En dan daarnaast kijk je van waar kun je wel dingen doen. In de buitenlucht, zeker als je wat ruimte hebt, is denk ik makkelijker dan binnen met meer mensen op elkaar. Dus als dat voor sommige evenementen werkt, ja, dan is dat misschien eens om naar te kijken. Maar als ik u goed begrijp, dan zegt u dus ook dus binnen in een beetje zweterig gemeenschapshuis de Prinsenproclamatie of de Herrensitzung, dat zit er voorlopig niet in? Nee, het moet wel gek gaan. Kijk, geen van allen kunnen we goed in de toekomst kijken. Maar de mensen die met dit soort gegevens rekenen en proberen met modellen te voorspellen hoe het gaat, die zeggen allemaal van hou er rekening mee dat er een tweede golf komt. En totdat we iets van een vaccin hebben of manieren om mensen te behandelen, hè, zodat je op een andere manier zegt van nou, we maken ons minder zorgen. Tot die tijd zullen we echt voorzichtig moeten zijn. Dankjewel. Voorlopig komen we zo nog even bij u terug met de vraag hoe het staat met die zoektocht naar een vaccin. Maar eerst even naar de man die eigenlijk steeds lager ging zitten in de stoel. Rob Knubbe, organisator van veel evenementen. U hoorde die 1,5 meter, ook voor de langere termijn. En u dacht, voor mij geeft dat geen perspectief? Nee, ja goed, er wordt aangegeven, we moeten kijken hoe kun je dat vormgeven door evenementen te organiseren met een 1,5 meter afstand. Ik breek mij al 2 maanden het hoofd over hoe je dat zou moeten doen. Maar dat is er niet. En dat geldt voor de hele evenementenbranche, denk ik. Je kunt niet een feest organiseren, ook buiten niet. En zeggen tegen de mensen, ja, je moet wel op 1,5 meter afstand van elkaar blijven. We weten dat mensen naar een podium lopen, omdat ja, die willen daar staan, die willen call bij die artiesten. Dat is niet te handhaven ook niet. Dus dat betekent eigenlijk dat je gewoon een hele evenementenbranche, kleinschalige evenementen, of nu tot 250 of tot 500 man is, of 10.000, 20.000 man, dan gaat een streep door. En dat betekent nu onder andere de Gulpen Bierfeest, Prevenement, veel carnavals. Prevenement is al afgelast. Van de 11e bijvoorbeeld. Ja. Als u dan hoort, goed, dat kan toch echt alleen maar met 1,5 meter, met de beperkingen die er zijn. Is er ruimte? Ziet u perspectief?
Nee, duidelijk niet. Hè. Ik bedoel, we hebben nu tot 1 september zijn de maatregelen aangekondigd. Met stapje voor stapje binnen bepaalde sectoren, die mogen wel weer iets. Hè. 30 man, 100 man in de horeca. Maar ze vergeten daar ook de feestlocaties, feestcafés. Dat gaat niet. Je kunt niet in een café met 5 man gaan zitten waar je normaal van gezelligheid moet hebben om daar met 40, 50 man binnen te zitten. Dus perspectief is er niet. En het betekent ook dat onze hele evenementensector met alles wat daaraan vastzit, want dat wordt heel snel vergeten. Ik denk dat dat bij de overheid niet helemaal duidelijk is. Tenminste, dat idee heb ik. Want achter ons hangt een hele keten van andere bedrijven die dadelijk ook meegesleurd gaan worden. Want er komt gewoon, je kunt hier ook niet tegen wapenen. Hè. Er komt niks binnen. Het is niet van, we kunnen, ja, online kun je, maar hebben we het over 5% wat ze hopen daarmee als omzet te gaan krijgen, door alternatieven te gaan bedenken, online concerten of weet ik veel wat. Maar daar ga je het niet mee redden. Daar hou je een bedrijf niet mee overeind. Dat betekent een hele sector gewoon op non-actief gaat. Dus de bekendmaking dadelijk van de nieuwe gemeente waar het 11e van de 11e gaat plaatsvinden, dat wordt misschien een ander soort persconferentie. Ja, Dan gaan we bekendmaken dat hij naar 2021 gaat. Dat is een heel reëel scenario. Daar houden we natuurlijk wel ook al rekening mee tot de opties behoort dat we dat meteen gaan communiceren. Eerst de Passion kwijt, nu ook nog 11e van de 11e kwijt. Jammer voor de gemeente. Nou ja, het geldt voor meerdere gemeentes, zijn diverse evenementen. Ik bedoel, het evenement ligt er ook uit voor Maastricht. Dus er zijn zat evenementen met grote gemeentes die dit heel vervelend vinden. Ja, even snel naar Tom Doesburg, want het is toch wel een beetje uitsluitsel wat we hier krijgen. In ieder geval wel duidelijkheid. Hè? Ja, ik had dat wel gedacht. Ja. Ik bedoel, zolang je die 1,5 meter samenleving in stand moet houden en je geen vaccin hebt, dat is heel duidelijk wat Koopman zegt. Dan kun je ook volgens mij geen enkele zitting, geen enkele prins uitroepen. Je kunt niks organiseren, want je krijgt er volgens mij ook geen vergunning, geen toestemming voor. Ik denk dat geen enkele burgemeester zegt van, je gaat toch maar in dat sompige, zweterige gemeenschapshuis zitten. Ja, en je krijgt waarschijnlijk ook geen enkele prins meer. Of geen enkele vorst, Lucifer, om er een nee, maar waarom zou je een prins gaan vragen om dit seizoen de veer op de muts te zetten, terwijl je een shitseizoen hebt, zonder enig evenement? Daar moeten verenigingen, ik heb het idee dat, ik zie soms bij iemand die de leiding heeft over een grote stadscarnavalsvereniging, die roept dan online van, de vastelavond gaat sowieso door. En dan denk ik, ja, wat ben je mee bezig? Wat ben je aan het doen? We gaan eens even vragen of er misschien nog een sprankje hoop is en er misschien wel een vaccin komt voor die periode. Want Ursula von der Leyen van de Europese Commissie, die hoorden we eerder, die zei, met de herfst is het er. Uiteindelijk zei ze met de kerst, maar we weten ook dat Marion Koopmans influistert bij de Europese Commissie. Dus misschien is daar toch perspectief, mevrouw Koopmans. Ja, ik ben wel een beetje de brenger van het slechte nieuws hier vandaag, geloof ik. Ja, er is perspectief. In die zin dat er een aantal vaccins in ontwikkeling zijn en ook nu in mensen getest worden. En wat dus Ursula von der Leyen heeft gedaan, is ook een grote inzamelcampagne opgezet afgelopen week om heel veel geld bij elkaar te roepen om alvast productiecapaciteit te ontwikkelen. Dus als er vaccins zijn, dan moeten er fabrieken zijn die vaccins op grootschaal kunnen gaan maken, want we hebben er dan veel nodig. Dus dat is wel allemaal in gang gezet. Dat vind ik heel hoopgevend, want dat is normaal gesproken gebeurt dat allemaal achter elkaar aan en dan duurt het dus heel lang. Dus dat is allemaal bedoeld om te versnellen. Maar ja, nogmaals, de 11e van de 11e is wel heel snel. Dat redden we, ben ik bang niet. Nee. En ik hoor net de discussie. Het is denk ik inderdaad echt een groot probleem voor de sector. Geldt ook voor de culturele sector natuurlijk. En we zullen toch, denk ik, zien dat er experimenten gedaan moeten gaan worden van wat wordt dan het alternatief voor evenementen? Hoe zijn dan toch dingen mogelijk? We hebben nu in Amsterdam die voorbeelden gezien van een soort glazen huisjes, een soort mini-kastjes waarin je dan een diner kunt hebben. We moeten toch op zoek naar manieren om toch een deel van het sociale leven gewoon weer vorm te gaan geven. Maar ik begrijp heel goed dat het voor de mensen daar aan tafel wel echt een zware periode is.
Ja, dat is duidelijk. Eén heel goed idee kwam er van Ron Aspers van het LVK, Limburgs Vastelovens Liedjesconcours. We hebben een mooie podcast, Tom Doesborg. En dan gaat het online. Ja. Inderdaad, online te beluisteren. En dan gaat het onder andere over, ja, wat zijn er alternatieven? Hoe kunnen we daar creatief mee omgaan? Een van de opties die er voor het LVK naar voren kwam, dat het toch zo'n belangrijke pijler is eigenlijk onder Limburgse Vastelovend. Misschien moeten we gewoon vasthouden het idee van het Liedjesfestival, maar dan doen zonder publiek. Ja, zo is het begonnen, hè, vroeger op de radio, of voordat de radio was. Ja, ook een finale zonder publiek. Ja, dat kan. Kijk, liedjes die kun je, zonder dat je bij elkaar komt, kun je die laten horen. En je kunt daar ook over jureren. Dus je kunt altijd, ik vind het een goed idee om toch de creativiteit zeg maar uit de liedjesmakers ook dit seizoen te halen. En een LVK te organiseren. Maar dan inderdaad gewoon, moet ik het zeggen, achter de schermen of via de radio de muziek te laten horen. En dan maar een uitslag geven. Dan moeten wij moeten als programmamakers daar ook creatief over meedenken. Dus. Hij kan ook natuurlijk heel mooi zijn, hè, want we hebben het gezien op de Dam, was heel indrukwekkend. Ja. Met Willem-Alexander afgelopen week. En natuurlijk een heel mooi liedje van Davide Michel en Snelle. 17 miljoen mensen op het hele kleine stukje aarde. Die schrijf je niet de wetten voor, die laat je in een waarde. We hebben het al eens gezien met tekenzingen natuurlijk. Jurgen en nou Mieke kunnen dat heel mooi doen akoestisch. Ja, maar stel je nou een open plein in Limburg ergens voor. En dan daar de finale op de kiosk van het Münsterplein. Ja, dat kan. Dat zou iets kunnen. Is dat wat? Wie gaan we dat organiseren? Ja, er zijn allemaal legio-mogelijkheden natuurlijk om te kijken wie het gaat kunnen oppakken. Alleen, het is maar een druppel op een gloeiende plaat natuurlijk. Daar is de hele zaak dan niet mee geholpen. Want iedereen is natuurlijk creatief aan het denken van wat kennen we en wie kent een evenement op een andere manier toch door gaan laten vinden, zodat het niet een jaar stil lijkt. Maar ja, dat is... Zijn de artiesten wel bezig met carnavalsliedjes? Ik denk de opnames zullen zeker wel doorgaan, want daarmee blijf je ook in de picture. Er waren al 12 binnen bij Master Music. Dus, ja, nou, dat is wel mooi natuurlijk. Ja, tuurlijk. Mensen, je wil ook niet dat je helemaal uit de picture bent. Dus dat zijn ook, mensen nemen ook voor de zomer iets op, zomerplaatje. Want ja, je moet toch verder en er zal toch iets aandacht moeten zijn. Ja, maar het is natuurlijk ook een beetje het koesteren van de Limburgse muziekcultuur. Nou ja, dat wil je in ieder geval wel in stand houden. Zeker. En als dadelijk weer iets mogelijk is, moet je ook weer dat podium op kunnen. En dan... Het is ook niet zo dat we een tekort hebben aan vastelovensliedjes. En we zouden natuurlijk een seizoen kunnen doen met al de liedjes. Maar ja, goed, op zich vind ik het wel goed om misschien liedjes nu naar boven te krijgen die toch een bepaalde weerslag hebben van de tijd waar we in leven. Dus misschien prikkelt het toch wat de fantasie van de tekstschrijvers en componisten. Ja, jou kennende, je hebt ook altijd oog. Ik kan niet zingen, hè? Nee, dat niet, maar je hebt wel altijd respect voor de carnavalstraditie. Het is wel een moment natuurlijk dat je een spiegel voorhoudt, dat je een keer de verhoudingen opnieuw bekijkt. Ja, ik hoop ook dat bij uitstek reflectie voor deze. Ja, butenredners en Einzelgangers en andere wagenbouwers en liedjesmakers kunnen daarop inspelen. Dus ik hou wel mijn hart vast voor de vastelovensperiode zelf. Want als de organisatoren en carnavalsverenigingen geen vergunning krijgen om iets te organiseren, blijft er natuurlijk staan toch die carnavalsdagen gepland. Ja, en dan krijg je een soort wilde carnaval, een ongeorganiseerde carnaval. En hoe wil de overheid en hoe wil Koopmans en de WHO dat beteugelen? Dat is natuurlijk wel een interessante kwestie van wat moet je met die dagen zelf doen? Ga je tegen die mensen zeggen van jullie mogen niet komen, jullie moeten je niet verkleden, jullie mogen niet naar de binnenstad, jullie mogen niet in een boerenschuur, jullie mogen niet naar het gemeenschapshuis. Ik vind het wel interessant als inderdaad we straks naar die 1,5 meter maatschappij de carnaval moeten gaan vieren. En we zitten nog met diezelfde maatregelen als nu. Ik ben wel benieuwd hoe overheden dat gaan sturen. Ik ben ook benieuwd als er dadelijk testen zijn. Dat je niet kunt zeggen van oké, we gaan tot 250 of tot 500 man. Gaan we dat nou juist wel toestaan? Om te voorkomen dat je... Kijk, nu kwam de druk er ook aan. Het werd steeds drukker op de weg. Mensen gingen toch weer de weg op. Vraag erop. Misschien even mevrouw Koopmans uitsluiten. Misschien zit dat er wel in. Is dat een optie, mevrouw Koopmans? Nou ja, dat is dus wat ik zei, hè, dus dat is dat stap voor stap. Overigens, iedereen mag van mij carnaval vieren, hoor, dus zo is het niet. Maar we hebben gezien wat dit virus kan doen, hè? Dus, en zeker ook in bijvoorbeeld Noord-Limburg, hoe hard dat heeft huisgehouden. Maar
verwacht wel dat, dat we natuurlijk gaan winnen in wat kan wel, wat kan niet. We gaan inderdaad meer testen. Als in periodes dat virus heel weinig circuleert, kan er meer dan wanneer je net weer in een golf zit. En hoe dat precies gaat uitpakken de komende najaar, winter, helaas kan ik daar echt niet duidelijk over zijn. Maar daar zal het een en ander van afhangen. En wat ik hoor zeggen is, de overheid, het is echt iets wat we met z'n allen moeten doen. Waar mensen zelf dus ook, en ik begrijp het probleem van de ondernemers natuurlijk ook prima. Ik heb ook in de privésfeer mensen die in de culturele sector werken. En dat is hard getroffen. Maar we moeten dat toch met elkaar vorm gaan geven. Ja, dat is duidelijk. Eigen Helaas. verantwoordelijkheid heeft u ook al op aangedrongen. En dat is inderdaad een duidelijk signaal. Ik dank u hartelijk voor uw bijdrage vandaag. We weten natuurlijk ook de kerstmarkt in Valkenburg, die hebben ook meegeluisterd. Of de voetbalclubs, want die zitten natuurlijk gewoon met hetzelfde probleem. Is er wat dat betreft solidariteit in de beroepsgroep, in de sector? Of is het ieder voor zich op dit moment? Nee, je merkt dat er ook samenwerkingsverbanden ontstaan om de hoofd boven het water te houden. Want ja, dat is noodzakelijk. Dat is binnen de boekingswereld zeker ook zo. De grote kantoren landelijk zitten bij elkaar om te overleggen hoe gaan we hiermee om. De hele reisbranche heeft een aanbetaling. Dat doen wij bijvoorbeeld allemaal niet. En we hebben alle werk verricht. We mogen alles annuleren en kosteloos verplaatsen. En ja, daarmee is ook het werk ook niet betaald nu. Dus we zijn wel op zoek naar van, hoe gaan we in de toekomst daarmee om. Dat zal het beste in een en ander gaan veranderen. Ja. En ook samenwerkingsverbanden ontstaan. Hartstikke bedankt voor uw bijdrage. Marjon Koopmans in Utrecht, hartstikke bedankt voor uw bijdrage natuurlijk op locatie. Tom Duisburg, je ook weer zoals altijd. En ik bedank u voor het kijken. We zijn er morgen weer. Dan praten we onder andere over de fanfares en de harmonieën. Hoe gaat het daarmee de komende weken en wat moet er dan gebeuren met de concoursen? Tot morgen. Fijne avond.